대기대에 띄우고 이제 일반을 보여줘요. En dan per bordje in de keuken.
Sudan next week. خيدان ولكن ممكن من نهار اللي خيدان زدت صباح غير الكنيسة دير بعد But now I'm proud of that. Hi. Is it okay to film? Denk ik wel. Ja? Ja. Goed zo. Ja, de taak zo gedaan.
die kleine kerk. Oh ja. Ja. En hier was een foto. Children frozen. Nou, we hebben niet gevonden, we moeten stressen dat we... Wat we kunnen doen. Australië en alle aftrek van de En elke keer gaan ze dan vandaag vestigtalent. Nice.
बहुत अच्छे कलर है, बहुत ही अच्छे। मैं बोली को बोला कि ऊपर चल रहा है, बोला नहीं अभी बंद है। बहुत सुंदर है ना अपनी, बहुत सुंदर। Very nice. Very nice. Because maybe we can do a walk in December. And I just need to close credit card, so because Het is gewoon Sinterklaas, kerst en verjaardag. Ja. Een dame die helemaal niet hard trekt. Ja, de heren is altijd wel lopen en dan niet. Ja, ik zwart dan. Ik ben er al. Ja.
Wat mag je verwachten van de afspraken die toen zijn gemaakt? Ja, dat was overal als druk. Maar dat was gewoon een beetje, maar weet je wat het was? Dat was ook volgens mij dat ik ging later een beetje nadenken.
Doe maar. Ga je gewoon Champions League hè? Ah, mijn achtertuin. Dan neem ik een seizoenskaart hoor. We hebben zo'n lasser bij ons, zo'n plaat in Utrecht. Die zegt, hé, moet je kijken joh, weet je wat er is volgens mij? Moet je kijken. Nee, ik heb wel een accent.
van... Iets in thuis. Maar dat is niet waarschijnlijk. These codes must be by design by the people trying to regulate currency. Kom hier eten, die gaan eten. Oh, dit gaat weer eten, kijk lekker. Ja, het had over mijn lenzen. Mijn lenzen in mijn oog niet van glas zijn. moest ik wel. Ik ging naar huis. Niet iedereen dat leuk, maar het ging naar de markt. Dus je denkt, en toen dacht iedereen van oké. Toen ging iedereen heel los. Dus nog 2 uur lang voor. Ja, maar dat is een beetje inderdaad.
And then, like, as when I got the first clear Rob, it just said, so basically it's a little scavenger hunt around the city of like places that mean like. Sarah was anxious all day. I was just like, when I was like, but I knew it would be really wonderful, but I think on the contrary, actually. It is quite crazy. But I said to Tara, Because I knew you would have her, so there was no point. Dus natuurlijk ook, we gaan nu weten, jij moet je moet Mijn achtertuin. Dan neem ik een seizoenskaart hoor. Iedereen heel los.